Op het verongelukken van Dr. Roscius. Zijn bruid te omhelzen in een beemd, bezaaid met rozen, of in het zachte dons, is geen bewijs van trouw. Maar springende in een meer, daar het water stremt van kou en op de lippen vriest, zich te verrukkelozen, dat's van twee uiterste het uiterste gekozen, gelijk men Roscius, beklemd van druk en rouw. In de armen houdt gevat Zijn vrucht en waarde vrouw, En gloeit van liefde, Daar het al kil is en bevrozen. Zij zuchtte: Och lief, ik zwijm, ik sterf, ik ga te grond. Hij sprak: schep moed, mijn troost, En ving in zijn mond haar adem en haar ziel. Zij hemelde op zijn lippen. Hij volgt haar bleke schim naar het zalig paradijs. Vraagt iemand u naar trouw, zo zeg. Zij vroos tot ijs en smolt aan het geest, en hij ging met haar adem glippen. Hier hebben dij Roskius door trouw verongelukt, dat niet een christen hert, maar hele kerken drukt, op wien Gods gave vroeg als druppels nedervielen, en was gezalfd tot troost van lichamen en zielen. Der kruideren kracht hij vergde en voor het lichaam las, en door het beschreven woord de kranke ziel genas.